Die twijfels binnen nou voort, stelt de gemeente. En dus gaan deze dwarren van vee aan de ene kant en Champino aan de andere kant van de kaart niet dragen, Montillon weer riepen. Ze mogen open en hoe eerder, hoe beter. Want ik heb heel veel jongeren gehoord die staan er op de popelen om erheen te gaan. En enthousiaste jeugd kan de eigenaar wel broeken. 3 maanden dicht is een financiële strop. Het is hopen dat ik daar boven van opkom. En dat de mensen die hier 3 maanden niet een feestje hebben kunnen vieren, dat die weer hier omheen gaan. Verwacht u dat die lopen terugkomt? Het enige wat ik kan doen is erop hopen. Dat is het enige. Ja, want ik kan mensen niet bij de lurf pakken en hier naar binnen halen. Dus dat zullen ze toch zelf moeten doen. Nadat de discotheken in november dicht moesten, had Van Bodegem voort een nieuwe vergunning aanvregen bij de gemeente. Doe kregen hier hem net, maar nou wel. Nou, het grote verschil is uiteindelijk dat nu de vergunning de toets kan doorstaan. Zoals we dat ook willen hebben voor alle vergunningen hier in Smallingenland. Van Bodegem kunnen we naar de tak om zien. De komende tijd moet het weer broer zien bij de discotheken. Ja, ik heb op dit moment nog niet heel veel op de agenda staan, omdat ik het sinds gisteren weet dat we weer kunnen draaien. Dus het voornaamste is dat we nu alles voor elkaar krijgen, dat we zaterdag weer een leuk feestje kunnen hebben. En dan gaan we volgende week kijken wat ik nog allemaal ga doen aan de feestjes en agenda's en artiesten en de hele mikmak. Montillon kunnen we doen ze worden, maar dan wel bij de muziek komen.